De winterstop is voorbij en dus gaat onze club ook weer beginnen. Want in 2016 gaan we weer de Zeeuwse clubs langs. We beginnen in West-Zeeuws-Vlaanderen bij de club die misschien wel het meest van alle Zeeuwse clubs eind 2015 in de belangstelling stond. En dat kwam natuurlijk door die ene wedstrijd in de beker van Groede tegen ASWH. Dag voorzitter. Goedemiddag. Goedemiddag. Druk aan het werk? Ja, het was nog even een beetje hectisch. De penaltystip die lag niet helemaal correct. Oké. En een paar medebestuursleden die waren opmerkzaam. Dus ik heb hem even verlegd. Ik heb hem even, Hij lag hier. Hij lag hier zo. En nu hier. Nu is het precies 11 meter. En eind vorig jaar was dit even het beroemdste veld van Zeeland. Ja, dat was best wel heftig. We zijn ver gekomen in de beker. De media heeft er heel veel aandacht aan geschonken. Klassenbuis! Het leeft hier enorm, hè? Het was heel bijzonder. Het was een soort oplopende spanningsboog. Net alsof je naar een echte belangrijke wedstrijd gaat. En dat was het ook. Dat was het ook, zeer zeker. En dat was een ontlading met veel gejoel, maar ook met heel veel blauwe rook. De sportersvereniging die hadden goed in de buidel getast om heel veel rook en knallen tevoorschijn te toveren. Dus toen de spelers het veld opkwamen, was het eventjes echt heftig. Ja, wat is dit voor clubje, Groede? Klein clubje, een dorp van 1000 inwoners, waarop wel iedereen die of een beetje kan voetballen in de jeugd tot in de senioren ook aan het voetballen is. Men hebben 7 jeugdelftalletjes, of 7-talletjes, 2 senioren. En het is een belangrijke plek in het dorpsgebeuren. En het is de bedoeling om dat in stand te houden en zoveel mogelijk alles hier te vernieuwen op het complex, zodat het de toekomst in kan. Ja, toen je het veld kwam oplopen, ben je langs de vernieuwde kleedlokalen gekomen. Dus middels veel werkzaamheid en een mooie bijdrage van de gemeente hebben we nu eigenlijk een nieuw complex, wat weer toekomstbestendig is. Kunstgras nog niet, dus het is wel de bedoeling dat het een beetje zachte winter blijft. Hè? Ja, dat zit ook een beetje gemengd in. Voor het voetbal is het beste dat het een beetje droog weer is en niet al te koud. In vroeger tijden was ik een redelijke schaatser, nu natuurlijk een beetje minder. Maar ik mag nog graag naar de Wijzenzee gaan. Daar heb ik een aantal malen 200 kilometer gereden. Maar het is natuurlijk ook uitermate fijn om hier bijvoorbeeld op de Blikken die rondje te kunnen rijden. Ja, dus de voorzitter wil geen vorst, maar de schaatser wil wel vorst. De schaatser wil vorst en de voorzitter, het is een beetje divers. Dus ja. Maar ik hoop, kan ik je nu al vertellen, toch op vorst. En volgend jaar een voorzitter van de 4e klasse te zijn, denk ik. We staan een puntje los, maar ja, we zijn om halverwege de competitie. Maar het ziet er goed uit. Jan en Charles, jullie zijn goede supporters in hart en nieren. Charles, wat betekent deze club voor jou? Heel veel. Het is altijd spannend hier ook zelfs de 5e klas. Ja, je leeft mee? Leef echt mee, ja. Hoe uitzicht dat? Tijdens de wedstrijd, als het heel spannend is, dan blijf ik niet op één plaats staan. Dan wordt het rondjes lopen? Rondjes op het gemakje, of ik ga ergens alleen gaan staan. Dan denk ik van ja. Niet te veel aan jou. Ja. Want nog familie in het veld ook? Ja, mijn zoon Erik van Odder, die voetbalt ook bij Groede. Ja, dus pa leeft flink mee. Ja, en vooral als hij het dan verkeerd doet, dan ga ik een stukje verder staan. En voor jou geldt dat ook, dat meeleven, Jan? Ja, mijn zoon voetbalt ook het eerste. En... Hoewel die soms wel meer op de bank zit, maar die mag ook wel regelmatig alleen vallen, dus gaat goed. Ja, en je hebt zelf ook jarenlang in het eerste gespeeld? 20 jaar. Ik heb 20 jaar het eerste gevoetbald hier, dus vond ik leuk. En ben je een echte supporter alleen voor de thuiswedstrijden of ga je uit ook wel mee? Nee, we gaan uit ook mee. Ja, met de bus naar Brouwland toe. En dan kunnen we nog een keer stoppen in de Rijberg op de terugweg. Dat is, ook geen probleem? Nee, dat is helemaal geen probleem. Graag zelfs. Zelfs voor de spelers en voor het publiek niet, dus dat is goed. Ik heb wel echt het idee dat dit een club is die heel erg leeft, hè? Ja. Hoe uitzicht dat volgens jou? Saamhorigheid. En de supporters en de spelers, dat staat gewoon tussen elkaar in. Die staan gewoon echt op elkaar. Ja. Dus we staan er echt tussen en dat is gezellig. En of we nou winnen of verliezen, het is altijd feest hier.
Ja, dat maakt niet zoveel uit. Nee hoor, helemaal niet. En dit seizoen gaat het goed, want hier ligt nog de kerstmis. De kerst is natuurlijk achter de rug, maar dan staat hij erop herfstkampioen. Want dat waren jullie dit jaar natuurlijk. Ja, inderdaad. Ja. Op 1 puntje staan we voor op Leperstra op 8 maal. Ja, en ben je dan zo'n supporter die ook graag naar de 4e klasse wil? Ja, eigenlijk wel, ja. We waren dicht in de buurt. Alle ploegen zijn eigenlijk in de 4e klas hier dicht in de buurt. Zoals Breskes, Oostburg, Schondijken, Aardenburg. En nu moeten we een keer of 6, 7 naar Brabant. Op zichzelf wel leuk met de bus. Ja. Maar toch ook wel weer fijn dat we dan weer meer derbies krijgen hier. Ja, want Breskes hebben jullie onlangs nog gehad, hè? Ja, in de beker hè? En we gewonnen bij 1-0. Dus Ja, die was misschien nog wel mooier dan die wedstrijd tegen ASWH, of niet? Ja, misschien wel, maar ASWH was wel mooier hoor. Ja. Alleen voor de buurt is het natuurlijk wel leuker als Breskes gewonnen, maar daarna kwam ASWH, dat was veel leuker natuurlijk. Nu zien we hier allemaal foto's van waar is de sjaal? Goede supporters in de wereld. Zijn jullie er ook bij of zijn jullie Nee. meer van Ik sta er niet bij. honkvast? Ja. Als je echt supporter ga je natuurlijk ook niet op reis. Maar dan zijn sta je we langs. langs de lijn. Ja. Maar wel leuk dat die sjaal heel de wereld rondgaat, hè? Ja, zeker. Ja. En ook dat zegt weer Charles iets over die samenhorigheid hier. Ja. Zeker ook. Tijd weer voor het kliko schieten met de aanvoerder van Goede. En ja Arno, ik heb gezien ook gangmaker van Goede, hè? Ja, nou ja, goed, dat hoort er een beetje bij het voetballen. En zeker op Groene, als je bij Groene voetbalt, dan hoort dat er zeker bij, een stukje gezelligheid. Dus, Want ik doel op de wedstrijd tegen ASWH. Hij is al een paar keer voorbij gekomen in deze aflevering. Ja, jij hebt meegedaan. Hoe was dat? Ja, dat was geweldig. Dat was een unieke ervaring als voetballer zijnde. Allereerst gingen we een ronde verder in de beker, dat was al uniek voor Groene. En dan tegen zo'n club als ASWH, ja, daar kon je alleen maar van dromen natuurlijk. Het was een geweldige ervaring. Ja. En laten we niet vergeten dat jullie in de competitie ook hartstikke lekker gaan. Ja, daar doen we het eigenlijk ook vrij goed. We staan eerst in de competitie. We zijn herfstmeister, zoals ze dat zo mooi noemen. Daar ben ik eigenlijk nog nooit geweest met Groene. Heel speciaal en daar genieten we volop van op het moment. Ja, en voor de winterstop stonden jullie al goed, wonnen jullie steeds ruim. Ben je nu blij dat het nu weer begint en dat die winterstop weer voorbij is en dat je de draad weer op kan pakken? Ja, daar kijken we heel erg naar uit. We zijn weer de winterstop heeft ons natuurlijk goed gedaan. Alle kleine pijntjes zijn weer voorbij. En we gaan weer vol goede moed de tweede helft in van de competitie. Daar hebben we heel veel zin in. En op naar de 4e klasse. Ja, dat is het doel van dit seizoen. Promotie naar de 4e klas. En dat is wel een hele mooie klas om in te voetballen. Zeker in Zeeuws-Vlaanderen. En hoe dat gaat gebeuren, dat gaan we zien. De hoofddoelstelling is om te promoveren. Maar daar zou misschien nog wel een mooi randje aan kunnen zetten. Ja. En eigenlijk is het seizoen al geslaagd, toch? Het seizoen is zeker al geslaagd, ja natuurlijk. Met die wedstrijd tegen ASWH. Nou zagen wij jou in die kantine het Rad van Fortuin aankondigen. Ja. Nou zou het wel leuk zijn als jij nou even het kliko schieten ook aankondigt. Oké. Dus Ja, ik zou prima. zeggen, nou ga je gang. Dat is goed. Oké. Nou, ladies and gentlemen, are you ready? Let's play kliko schieten! Nou, dat gaat helemaal goed komen. Zet erop. Oké, dankjewel. Oh, niet echt een doelpunt te maken, Arno, zie ik. Nee, dat klopt. Ons team is wel een echte doelpuntmachine. We hebben er al 53 gescoord, maar ik kom helaas niet op de topscorerslijst voor. Oh, nou, nu eens een keer scoren dan. Oei, oei, oei. Doe je wel echt je best? Ik probeer het alleszins. Dat telt ook, hè? Ja, dat Toch? is waar. Oh, we hebben er pas 1 met 0 punten dit seizoen, dus 1 balletje moet er toch in. Oei, oei, oei. Oeh. Jeffrey Poppen van Seroskerken zit nu in zijn handen te wrijven thuis. Die denkt nog 1 met 0, maar het kan nog, hè? Oei, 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 oei. Oei, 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 oei. Nou ja, dan maar kampioen worden. Het is ook weer een stukje gezelligheid dat telt natuurlijk hè, bij de voetbal. Hè? Dat En klopt, bij hè? Goede vooral, hè? Ja. Hey, succes in de competitie. Hey, dankjewel. Oké. We vinden Arno uiteraard niet terug in onze top 10 van dit seizoen. Yannick Tanniewel blijft de trotse koploper. Voor het clubicoon van Goede zijn we hier in Oostburg, Sjaak. Waarom niet in Goede eigenlijk? Waarom niet in Groene? Het is zo gelopen dat ik uiteindelijk in Oostburg ben beland. Daarnaast het voordeel van Oostburg is dat het lekker dicht bij Groene is. Dus nou weer een voordeel. Want laten we wel wezen, ik heb mijn leven lang gevoetbald bij Groene. En daardoor is toch ook mijn sociale leven deels in Groene bij verhangen. Jaarlang gevoetbald, vanaf de, toen nog junioren. Toen kenden ze nog geen pupillen.
Dus je was 8, 9 jaar en je begon te voetballen in de senioren, want er was niks meer. Later werden dan door de KNVB de pupillen in het leven geroepen. Dan werd je D-pupil. Enfin, dan een bekende weg van D naar senior, B-junior. En uiteindelijk nog een jaartje in de A1 zelfs van Groede. Ja, dat was bijzonder hè toen. Klopt, heel apart. Het is de enige keer dat er in Groede een A1-ploeg was. Nooit meer gebeurd en daarvoor ook nooit gebeurd. Nooit eerder gebeurd en later ook nooit meer gebeurd. En ik zie het ook nooit meer gebeuren in deze tijd. Waarom niet? Je praat nog over een stukje vergrijzing. Je ziet nu dat het zelfs wel lastig is om een B-team op te richten. En clubs moeten samenwerken om een B1 te kunnen vormen. Laat staan een AE-team. Dat is echt in deze tijd voor een klein dorp als Groede, denk ik, onmogelijk. En het was zo bijzonder dat jullie hem vast hebben gelegd, want jullie dachten nu hebben we er een, we gaan een foto maken. Ja, dat moest. Wie zien we daarop staan? Nou, heel apart in mijn geval, want het is voor mij een soort familieelftal. Want in het team was mijn vader was leider, hier links. Mijn oudste broer was trainer van ons. Die staat rechts. En mijn jongste broer was ook speler. Dus we zaten met z'n vieren in één A-team. Heel de familie van de Hoofd vertegenwoordigd. Precies. Heel apart en heel leuk en een heel leuk seizoen gehad. En dat samenspelen met je broers is ook in het eerste nog voorgekomen hè? Klopt. Mijn oudste broer Milko die is destijds vertrokken naar Breskens. Heeft daar die mooie jaren meegemaakt. Hoog gevoetbald, tweede klas KNVB. Het bekeravontuur, landelijke bekerfinale. Maar uiteindelijk, clubliefde bestond toen ook nog gelukkig. En die keerde toen terug. En toen zijn we nog een drietal jaren zijn we met z'n drieën actief geweest in het eerste van Groede. Ja, hier staat het. De drie gebroeders van de Hoofd. De steunpilaren van de voetbalvereniging Groede. Ja. Nou, dat lijkt me een mooie herinnering. Ja, absoluut. Dat koester ik echt. Nou staat Groede niet bekend om de vele successen. Heb je er nog wel eentje meegemaakt in het eerste? Klopt. Ik ben niet verwend met sportieve successen. Eén kampioenschap kan ik me herinneren in de derde klas afdeling, toen nog. Zijn we een keer kampioen geworden en toen zijn we gepromoveerd naar tweede klas afdeling. En dat was altijd mijn niveau. Later nog eventjes zesde klas, die toen werd opgericht. En toen was het actief leven voor mij over. Maar dat kampioenschap pakken ze je nooit meer af natuurlijk. Nee. En tegenwoordig nog een drijvende kracht in de club hè? Ja, tenminste, ik doe mijn best. Maar hoe gaat het? Je stopt met voetballen, je bent even niet actief. En dan gaan ze vragen van, kom je in het bestuur? En dan kan je 1, 2 keer nee zeggen. Maar de derde keer dan kan je niet meer weigeren. En dan word je bestuurslid. Weer die clubliefde. Klopt. En dan in 2002 ben ik secretaris geworden. En dat ben ik tot de dag van vandaag nog steeds. Het eerste team van 2016 is Team Groede met van links naar rechts Milan Sinak, 9 jaar van de E2. In het midden Thales Soeting, 10 jaar van de E1. En rechts staat Jeffrey Rozen, 12 jaar en hij speelt in de D1. Nou Team Groede, daar gaan we. 3, 2, 1, start! Ja, aanmoedigen! Kom aan Jeffrey. Goed zo. En goed kijken nu. Oh ja, de volgende. Ja, goed zo Milan. Heel goed. En nu rustig kijken. Oh ja, Talen. Oh, even terug, geeft niks. Goed zo. Ja, goed zo. Even terugkappen. Ja, en... Oh, jammer. Ja, Jeffrey, ga maar. Goed zo. En... Oh, nou, jammer. Kom op, Milan. En... Oh, op de lat. Nou, Taal even nog eentje. Goed zo, de aanmoedigingen blijven goed. En...
door. Terugrennen nog. En gestopt. Door hun razendsnelle tijd staat Team Goede nog net in de top 10. De koppositie van Jong Ambon kwam niet in gevaar. En in Goede juichen ze altijd, toch? Na lijnen zetten, gif spuiten en ja, allerlei andere werkzaamheden ben ik nu in een kleedkamer beland met bouwtekeningen. Bram, want dit is ja, even de trots van Goede nu, hè, deze kleedkamer. Inderdaad. We hebben hier 4 jaar geleden in principe bij de gemeente aangeklopt op een gegeven moment dat we ook wel eens wat wouden doen aan ons oude kleedlokaal. Ook vanwege het feit op een gegeven moment dat we als vereniging dus ook over een 4 of 5 jeugdelftal beschikken en eigenlijk maar 2 kleedlokalen tot onze beschikking hadden, was het eigenlijk te klein. Verder was het ook oud en we hebben daar dus diverse vernieuwingen aan gedaan op een gegeven moment en ook de uitbreiding. En daar hebben we dus bouwtekeningen van gemaakt zoals je hier ziet op een gegeven moment. Dus dit is eigenlijk de bestaande toestand zo het vroeger eruit zag. Ja, en elke club laat dit natuurlijk door een bedrijf doen, maar hier is dat vrijwilligerswerk van jou geweest. Inderdaad, heb ik vanuit mijn beroep kon ik dat dus op een gegeven moment. Ja. Dus ik ben ook als vrijwilliger bij de Goede betrokken en ik heb me eigenlijk daarvoor ingezet op een gegeven moment. Dus dat was in feite ja, eigenlijk een dagelijkse kost wat ik dan hier heb geproduceerd. Ja, en als u dan hier zo in staat, wat voor gevoel geeft dat dan dat het er nu is? Het is een prima gebeuren op een gegeven moment. Het is aan de eisen van deze tijd, zowel doucheruimtes, kleedlokaal zijn ten opzichte van andere verenigingen eigenlijk vrij ruim van opzet. Ja, en de oude situatie, hoe zou u die willen omschrijven? Daar hebben we met plezier afscheid van genomen. Tijd voor de penalties, stip speciaal gelegd hebben we gezien, dus dat gaat helemaal goed komen. Of die keeper moet heel goed zijn. Ben je een beetje penalty killer? Nee, helemaal niet. Oh, nou kijk, goede stip. Geen penalty killer op goal, dus ik denk 5. Hoeveel denk jij? Ik denk 3. 3 raak, dus je pakt er 2. Ja. Nou, succes. Ja. Hey, wat gaan we doen? Hey, nee, Groetie. Je mag aanmoedigen, maar niet keeper. Hè? Kom, naar de kant, naar de kant, naar de kant. Dan durf ik het niet hoor, tegen 2. Dan mag gedoken worden. Oh! Jongen, jongen. Slecht uit de winterstop gekomen. Oh! Toch goed gedaan man, bedankt. Kom, we gaan Groetie ook nog even bedanken. Groetie, mascotte. Goed gedaan, bedankt voor het aanmoedigen.